Dit is Langstraat TV. Uw regio in beeld en geluid. Verzoek gehad om van iedere fractie of voor iedere fractie met de burgemeester op stap te gaan naar markante punten die voor ons ook belangrijk zijn. En wij hebben gekozen voor de Wetering om vanmiddag de burgemeester kennis te laten maken met alle hoeken en gaten van de Wetering, maar ook met het verhaal van de mensen die bezig zijn om aan een nieuwe toekomst te bouwen. De Wetering Plangroep. Daar hebben we ons anderhalf uur mee bezig gehouden en heel interessant, heel informatief. En ze ziet nou meer dan alleen wat ze in beleidsstukken leest. Ze ziet hoe het gebouw eruit ziet. Ze voelt hoe de ruimtes zijn. Ze ziet dat er echt ook heel veel mooie dingen hier in dit gebouw zijn. Bijvoorbeeld de bibliotheek is een mooi onderdeel van het gebouw. Maar ze ziet ook dat er op heel veel plekken verandering nodig is. Om het gebouw nog gezelliger te maken en zeg maar op de toekomst voorbereid te zijn. Ik heb heel wat moeten lopen. Ja, dat was echt wel een beetje kruip door sluip door. Maar ik heb wel een heel goed beeld gekregen van hoe de Wetering opgebouwd is en wat een beetje de plannen en de ideeën zijn. Nu zijn er heel veel ideeën en heel veel plannen, maar het moet ook passen in een budget en in een, ja, hoe noem je dat, een raming van optelsommen. Ja, uiteindelijk wel. Zover zijn we in ieder geval nog niet. Wat ik vandaag gehoord heb van de WPG, van de Wetering Plangroep, is dat ze in een proces zitten wat nu al een jaar of twee loopt. En vooral ook met inwoners gezamenlijk gekeken hebben middels het Dromenlab naar wat zouden we hier graag in de toekomst willen. Dat is best een moeilijke opgave, omdat je voor 15, 20 jaar vooruit gaat vragen wat zouden we hier op deze locatie nou willen en nodig hebben. En vervolgens komt natuurlijk bouwkundig onderzoek bij kijken. Je wil verschillende functies verenigen. Dus er is nog heel veel te doen. En budget is daar onder andere een van de gesprekken van. Ja. Wij willen van de Wetering weer een mooi gebouw maken. We willen weer zorgen dat de Wetering een centrum gaat worden waar de Loonse bevolking trots op is, waar ze graag vertoeft en waar mooie activiteiten gaan plaatsvinden. We moeten kijken van wat kunnen we hier huisvesten, op welke manier kan dat gerealiseerd worden. En dan kun je hier iets moois van maken waar mensen graag verblijven, waar toeristen zijn weg weten te vinden, maar waar vooral de Loonse bevolking zich thuis voelt. Wat vindt u zelf dat er eigenlijk zou kunnen gebeuren aan de Wetering? Er kan aan de Wetering een heleboel gebeuren, maar daarom is er ook een grote groep enthousiaste inwoners heel druk mee bezig, al 2 jaar. En na het naar uitzicht zal het nog wel een paar jaar duren. Het lijkt lang, maar het gaat ook om een hele forse verandering. En het is juist ook heel belangrijk om ook meer mensen uit het dorp hierbij te betrekken, zodat ook zij weten hebben van dat kan zich naar de goede kant keren. Zodat het zich echt straks een prachtig dorpshuis staat, die door iedereen hier in dit dorp ook bezocht zal gaan worden, gebruikt zal gaan worden. En echt als een huiskamer
ook in gebruik genomen worden. Ik denk dat het op een aantal punten wel meevalt, maar dat sommige punten ook echt wel gewoon heel slecht zijn. Of in ieder geval gewoon gedateerd. En daar moet gewoon echt iets aan gebeuren. Denk bijvoorbeeld aan kleedkamers. Waar op zich, als je daarnaar kijkt, denk je van nou, er is niks mis mee. Zit de banken in, douches in. Dus in die zin, het is functioneel. Maar is het nou aan de eisen van de moderne tijd? Dat is dan niet het geval. Dus nou, je kunt er nog best even mee vooruit. Maar op termijn moet daar gewoon iets aan gaan gebeuren. Ja. Een gedragen concept door de bevolking. Ja, dat is echt het belangrijkste. Als dat niet zo is, dan is het gedoemd te mislukken. Kijk, de Wetering is 23 jaar geleden hier neergezet. Daarvoor hadden we de Horen. Dat was ook een echte gedragen concept van de bevolking, een huiskamer. Met een nieuwe gebouw ging het veel moeizamer. En uiteindelijk is die behoefte heel sterk geworden van nou, we moeten ook terug naar het huiskamergevoel. En we moeten terug met alles te kunnen gebruiken wat je nodig hebt voor zo'n dorp om aangenaam te verblijven als ontmoetingsplek. Dus dat is, het is gewoon belangrijk dat het gedragen wordt door de bevolking. De gemeente Heusden heeft een project gedraaid rondom de Voorste Venne. Wat best wel vergelijkbaar is qua situatie. Dus ik heb ook gezegd, nou ja, weet je, dat is qua project redelijk vergelijkbaar. Ga gewoon eens een keertje luisteren hoe ze dat daar gedaan hebben. En ook daar heeft, nou goed, daar hebben we natuurlijk als gemeenteraad en als college daar ook best wel mee geworsteld. Maar het wordt uiteindelijk nu wel verbouwd, dus het gaat er gewoon komen. Dus ik denk altijd maar, weet je, Daan houden wind. En dat zal hier denk ik niet anders zijn. De zaken zijn achtergebleven. Dus we hebben forse inhaalslag te maken. Als je gaat kijken naar hoe de verschillende ruimtes eruit zien en hoe dat voor ouderen toegankelijk is of voor de mensen in zijn algemeenheid toegankelijk is, ja, dan is er veel werk aan de winkel. Dan heb je nog een lange vaart met de kano te roeien, zullen we maar zeggen. Ja, dat hebben we zeer zeker. Maar we houden vol, we blijven doorgaan en we geven niet op.